Krijgt de cijfers van hoe vaak stellerij een heling komt, had de gemeente Ljout net. Omdat de gemeente de wol omtinken om besteegje wol, sluit Ljout aan op een landelijke campagne. Christian is dan een perfecte gelegenheid om het uitgaanspubliek erop te wijzen. Vanavond is inderdaad een drukke avond en dat is juist een goed moment om mensen toch te zeggen, joh, ondanks alle kerstgezelligheid, let er goed op, let op je spullen en houd gewoon gezellig en sluit die avond ook gezellig af. En niet met een domper dat je denkt, hé, waar is mijn telefoon, want hij lag hier net nog ergens. Nou, stellerij is ik het verkeerpje van stellen goed strafbaar. Op internet kan jongen worden of het goed stellen is. Via de app Stop Heling kun je het serienummer nagaan of het gestolen is. Dan komt het gelijk naar voren. Dan kun je ook gelijk melding maken bij de politie. Komt hij daar nou niet in naar voren en je twijfelt toch, kun je het daar registreren. Dus dan kan het later altijd, mocht er toch nog iemand aangifte doen, kan het later altijd gematcht worden en word je op de hoogte gesteld daarvan. Een promotieteam van studenten is in de Doelensteeg en het Ruterskwartier om folders en sleutelhangers uit te delen.